Ik ben Monique van Caper & Twill en in deze film ga ik je laten zien hoe je een quilttop in elkaar moet zetten. Je hebt eerst de blokken gemaakt. In de handleiding vind je hoe je de blokken moet maken. Vervolgens positioneer je de blokken zoals jij dat leuk vindt. Ik laat je een aantal voorbeelden zien. Maar kijk vooral naar de combinatie die jij het leukste vindt. Vervolgens ga je eerst de verticale rijen maken. Leg de blokken met de goede kanten op elkaar. Zet ze eventueel vast met een klemmetje of een paar spelden. En naai vervolgens de blokken aan elkaar met een halve centimeter naaitoeslag. Voor het mooiste resultaat strijk je tussendoor je naden open. Herhaal deze stappen voor de andere twee rijen. Nadat je de horizontale rijen hebt gemaakt, ga je de verticale rijen aan elkaar bevestigen. Leg de rijen met de goede kanten op elkaar en naai ze vervolgens vast met een halve centimeter naaitoeslag. Herhaal deze stappen totdat je alle drie de rijen aan elkaar hebt genaaid. Vervolgens gaan we de randen maken. We beginnen met de horizontale randen. Plaats de randen zo dat de mieren goed doorlopen. En naai ze vervolgens aan elkaar tot een lange rij. Leg vervolgens de rand met de goede kant naar beneden op je quilt en naai deze vast met een halve centimeter naaitoeslag. Herhaal deze stappen voor beide horizontale randen. Vervolgens gaan we verder met de verticale randen. Plaats de randen met de goede kanten op elkaar en naai ze met een halve centimeter naaitoeslag vast. Herhaal dit voor beide kanten. Leg vervolgens de randen met de goede kant naar beneden bovenop je quilt en naai ze met een halve centimeter naaitoeslag. Nadat je de randen aan je quilt hebt gezet, snij je je quilt bij. Eventuele te lange stukjes, of stukjes die net niet helemaal recht zijn, die snij je af. Vervolgens meet je je quilt om te controleren of de maten nog kloppen met die in de handleiding. Pas eventueel de achtergrondstof aan de door jou gemeten maat. Zoals je in de handleiding hebt kunnen lezen, kun je je tussenvoering meeborduren of laten toevoegen. Ik heb ervoor gekozen om deze later toe te voegen. Hiervoor spuit ik eerst mijn quilttop in met tijdelijke lijmspray. Dit doe je eigenlijk het beste in een goed geventileerde ruimte of buiten. En vervolgens leg ik mijn tussenvoering hier bovenop. En ik strijk alles mooi glad, zodat er geen kreukels zijn. Vervolgens draai ik mijn quilt om, zodat de tussenvoering naar beneden ligt en mijn quilttop omhoog. Vervolgens plaats ik de stof voor de achtergrond hier bovenop, met de goede kanten op elkaar. Naai vervolgens rondom vast met een halve centimeter naaitoeslag en laat een opening open waardoor je straks je quilt kunt keren. Ik heb nu mijn quilt rondom genaaid. En ik knip de hoekjes af, zodat ik straks mooie, scherpe hoeken heb. Knip tot aan het stiksel, maar zorg ervoor dat je niet in het stiksel knipt. Keer vervolgens je quilt door je opening.
Ik vind het altijd handig om te beginnen bij de verste hoeken en ze dan vervolgens door deze opening naar de goede kant te keren. Neem nadat je je quilt hebt gekeerd de tijd om hem goed te strijken. Als je je quilt hebt gestreken, is de laatste stap het sluiten van de opening. Hiervoor kan je textiellijm gebruiken of je kan je quilt dichtnaaien met de hand. En nu is je quilt klaar. Ik hoop dat je heel veel plezier hebt gehad met het maken van deze quilt. En mocht je nog vragen hebben, dan kun je altijd hieronder een berichtje achterlaten. Als je meer van dit soort filmpjes wil zien, abonneer je dan op het kanaal van Caperend Wil. Zo blijf je op de hoogte van alle filmpjes. Voor nu bedankt voor het kijken en tot de volgende keer!